De reek wie al van 4 uur te zien van de morgen. Om 3 uur min te bereiken is, waar het opschaalt naar grote brand. Al gauw was duidelijk dat er niet meer te redden wie. Ja, het restaurant moet als verlen beschouwd worden. Er wordt op dit moment ook inzetten om het Lietse Wenhuis wat achter het restaurant te behouden. En dat is slagen. Voor de brandwacht wie het een grote logistieke operatie. Je hebt gewoon minder slagkracht met een boot dan dat je met een auto hebt. Daarom is ik heel snel op schaal naar meerdere boten. En ik heb materieel vanuit de kant, heb je logistiek ingebracht met boten om de buskracht toch te verhegen. En zoals je ziet, op dit moment kan ze toch aardig inzetten. Chef-kok René Vaartjes wie met zijn compagnon aan het werk in het restaurant. Hij rekke licht verwoenen doet hij bezocht de brand zelfs te blussen, zei broer Geert-Jan Vaartjes. Hij zei dat hij in de keuken bezig was en hij hier wat pannen opzetten. En toen in het restaurant toen zijn koffie drinken. En ze weer een koffie ontdrinken. En toen ging zijn collega Paul die ging een bakje helien. En toen zei hij brand. En toen ben ze eigenlijk in de keuken, hadden ze geprobeerd om te blussen. Met een paar brandblussers. Het wie een afzoegkap, slijncijder. En maar ja, vrij snel zeggen ze al dat het net een heel soort ontdwaan was. En gewoon ik te weinig brandblussers. Hij zei, ze zijn leeg. En hij is naar boven te klom, een beetje heel op het dak. Want daar zit de piep van de afzoegkap. En dan proberen om daar te blussen. Maar ja, dat wil gewoon net. De brand komt correct op het moment dat ze haar kleer maken voor het nieuwe seizoen. Hij zit je het zien hier. Je breidt de hele winter erop voor en dan word je los. En hij er zin in. En dan is dat verschrikkelijk dat zo'n pan gewoon verlengt. En ja, je moet allemaal weer zien hoe het komt. Dus ja, dat is net fijn en dat absoluut zeer. Ja.